Freetioen Goejoen bij alweer de laatste Frieslandboppen van dit seizoen. En er is weer een fleurige uitvoering van, want we hebben drie kandidaten, drie vriendin van elkaar. Die ene is Anke, zij is gek op kantklossen. Nienke, zij houdt van keelt. En Anja is gek op verduurzagen. Nou, vooral je, drie vriendinnen, waar ken je elkaar van? Anja en ik die kennen elkaar van een oud bedrijf waar we hebben werken. We hebben bij de zwemlegioen. Dus daar ken ik Anja van en daar terug ken ik Anke weer. Oké, en ben je al lang vriend en vriendin van elkaar? Ja, Anja en ik kennen elkaar al 8 jaar en Anke en ik iets minder lang. Oké, en waarom wil je hem graag meid van, on Friesland boppen? Oh, we willen heel graag beroemd worden. Nou, bij deze, dat komt absoluut goed. Anke, wat voor werk dat is dat? Ik ben kok. Kok, dat is het al lang? Ja, zo'n dikke 15 jaar denk ik, zo langzamerhand. Oké, en dat is ook nog een studie? Ik heb de studie rond voor doktersassistent. Oké, maar dan wordt graag op een ambulance rijden, toch? Ja, ik wil graag ambulancechauffeur worden. Want? Nou, ik kan wel een keer skeuren zonder bekeuren, hè? Rijden trareert. Ja, precies. De ultieme dream. Ja, dat lijkt me heel mooi, ja. Nou, ja. een heel soort succes. Ja, dankjewel. Nienke, wat doe je in het Duitsdag leven? Ik ben vorig jaar begonnen mijn studie. Oké. Dus ik studeer aan de PABO. En daarnaast ben ik nog zwemjuf, nog steeds. Ja. En heeft ik nog op een cruiseschip werken? Ja, dat klopt. Het grootste cruiseschip van de wereld of van Europa? Wat ja, nee, van de wereld. Van de wereld? Ja. Nee, dat was superleuk. Ik in entertainment werken. Ja. Dus ja, heel veel feestjes vieren in het Caribisch gebied. Oké, en wat was dan? Gewoon in de entertainment, maar jongen ja, of de bingo presenteren? presenteren, de karaoke presenteren, themaavonden vullen. Dus ja, van alles en nog wat. Oké, de speeltjes is helemaal die ding. Ja. Oké, nou ik voor jou een heel soort succes. Ja, dankjewel. En als laatste Anja, dat is de jongste van je treien. Ja. En wat is het over werk? Ik werk op school Lindenstein in Betersveer als ambulant begeleider. Ja. Dus ik help de leerling die gewoon op de ROC zitten, die een handicap heeft. Dus die heeft extra begeleiding nodig en daar ben ik voor. Ja, en in die vrije tijd zit ik nog in een band? Nou, ik val nog wel in bij een bandje, maar Ja? ik zit zelf net meer in een bandje. Maar dan ben je jongeres? Ja. Oké, en dan valt ze nou en dan in? Ja. En welke band is dat? Momenteel val ik in bij Stream, Ja. een top 100 bandje. Hartstikke leuk. Ja. En maar ja, dat is even een vervanging, dus dat is net blijven. Nee, oké, maar dan ben je vooral covers, wat je nog nog? Ja, het is geen eigen muziek. Nee, nou, alle trein heel soort succes. Laten we gauw iets aanzetten met de eerste ronde. We zullen los met de eerste ronde. Hier per vraag en ik zou zeggen, ze pakt de pen in de hoorn. Ik stel een vraag, per goed antwoord verdien je hem 5 punten. Succes. Vraag 1. Maak je het rietje aan? Texel, Vlieloon, Skielge, Ameloon en? Dat hebben we al geleerd op de basisschool. En dat is alle drie goed, Jert. De eerste punten bij binnen, Skiemozeeg. Ja! Wist van die hatelijke 0 al, ja? Zorg even naar de monitor. We krijgen een foto te zien. En dit soort van borden zitten op de uiteind van de nok van een pleets. Een oeleboert. Alle drie weer goed, Jer. Zin als bescherming, Chin Dwien. Oké, laten we even zien naar de monitor nog een keer, naar een muziekfragment. En de vraag is, hokker band is dit? Zij fluistert hij die stem. Ik zeg om maar ben te alleen. Voorbij, voordat ik hier ken. Ja, enig idee, dames? Waar ben dit? Welke band is dit? Ik lied woen. Festival lied. Het is net een leefde. Nee. Het is Van Wieren. Van Wieren. Wolles van Jet? Ja. Wolles van Jet. Nou, dan wordt het een lastige vraag nou, want dan wil ik graag weten de titel van dit nummer. Wat we krijgen zeggen van Wieren. De titel van het nummer. Nou, nog maar een keer leefde. Toch? Ja, natuurlijk. Kent altijd muziekje. En dan alle jaar maar. Je mag net doorzien. Nee, maar leefde is net goed. Nee, het is Kort Viewer. Ja. We zullen het neer weer vergeten, toch? Volgende vraag. Een cryptische omschrijving van een plakname. Een Frieske plakname. Streek op Jeren. Streek op Jeren. Ik weet niet, Anja, maar... Ach ja,
Het eindigt alle jaar op Geer, dat is correct. Maar het is Orde Geer, streek op Jeren, Orde, dan ben je wat orde. En dus 4 punten voor Anke. Volgende vraag. Mijn hokker Frieske Jonger had Mirjam Timmer op dit stuit een relatie. En dat weten ze dan alle jaar weer, hè. Ik bedoel, cryptische omschrijving hoe je naar bij ons te komen, maar dit soort weetjes, ja hoor, Siep van de ploeg natuurlijk. Een hetje erbij. Volgende vraag. Waar is op dit stuit de oudste speler in de selectie van Sportclub Heerenveen? En Nienke, door heeft een seizoenkaart, heb ik begrepen, of net? Ja, nog steeds. Nog steeds? Ja. Dat wordt net lang meer? Nee, nog steeds. Ja, Oh. Trouwe supporter. Trouwe supporter. En dit heeft echt goed. Daar wist het net aan, ja? Nee. Dinsdag is net goed. Gerald Sibon. Ja, ja. 4 punten als Jinnige, Jinnij, Nienke. En de laatste vraag alweer van deze eerste ronde. In Nijbekeep is een opvangcentrum vestigen voor grutte roofdieren. Hoe jit dat centrum? Anke weet het. Maar nee. Nou ja, goed. Ze schroot wel wat op, maar ik kan het nou wel zeggen dat het net goed is. Ja, dan is het al worden, denk ik. Oh, het best. Ja, dat je examen kind. Maar het is Pantera. Oh, Dat zal nou verhuizen naar Noord-Holland, naar Annapolona. nee. Dus geen punten deze laatste vraag. Maar dan kunnen we ertussen staan op maatje. En dat zit alleen nog heel dicht bij elkaar natuurlijk. Bij die eerste ronde 15 punten voor Anja. En Anke en Nienke beide 20 punten. En nou te weten dat een zwarte hinder net hetzelfde is als een Fries hinder, keer wij los met de tweede ronde. En de tweede ronde, dat is de ronde met de filmpjes. Hè. We krijgen aan een 3 filmpjes te zien. Naar aanleiding van die 3 filmpjes stel ik dan 3 vragen. En per goed antwoord kun je dan 10 punten verdienen. Vingers aan de knop. En dan kan ik weer de boppenslag inzetten. Als je denkt, ja, dit is een onderwerp dat leidt mij wel. Zet de boppenslag in voor de dubbele punten. Maar wij gaan eerst zien naar het eerste filmpje met Guus Meeuwis. Het is een nacht, zij is een nacht dus op het witte doel. Het is een nacht, van zijn slagers in het leerboel. Ik geef verwachten van zijn nacht, dat erbij, geen bluff van mij. Maar vannacht breng ik het op, bij de... Guus Meeuwis in het Abelense stadion. Wie neemt er toevallig bij? Ja. Ja, echt weer? Ja. Nou, dan zou ik de boppenslag Dat inzetten. ook. Ja. Ja, allebei? Ja. Ja, de Vrolie en Wopke? Nee, Dat wist er net. ik wacht heel wat wel even. Dat wist er gewoon net. Oké. Nou, voor de beide Vrolie dus de dubbele punten. Hè. Vingers aan de knop. Van Christina en Judith per goed antwoord 20 punten. Wopke geeft het voor 10 punten. Guus Meeuwis, die het was neemde uitconcerten in het Abelense stadion. Maar waar wie in de thuisconcerten van de Brabander? Dat is Christina. Eindhoven, Philips Stadion. Dat is goed, Jer. Het PSV-stadion in Eindhoven. 20 punten erbij. Ja, dan wist dat vanzelf. Ja. Maar ja, dan is het direct wat rapper. Hè? Volgende vraag. Hokker bekende Nederlandse zanger wie tijdens de concerten. En dat is Judith. Marco Borsato. Marco Borsato, de verrassingsact. En dat is goed. Ik deed 20 punten erbij. En alweer de laatste vraag bij dit filmpje. Guus Meeuwis en zijn band waren net de eersten die het op het podium stieren in het Abelense stadion. Waar hier in 1996 de primeur van een concert in het Abelenstra stadion. Christina? De kast? De kast. En de sjos erbij als het dat het net goed is. Maar het is goed, hè? Ja. De kast. Goeie gok. 20 punten erbij. Goeie score. Dan kiest er een leading met 20 punten. Dan Judith mij 40 en dan Wopke mij 30. Wij zorgen vlug naar het tweede filmpje. Het waardgebied is uitgeroepen tot werelderfgoed. Dat wie op een geerkomst van de UNESCO in het Spaanse Sevilla. Op de werelderfgoedlist van de VN-organisatie staan een liedse 900 monumenten en natuurgebieden. Het erkennen van de prestigieuze status heeft vooral een promotionele waarde. Het houdt net in dat er een aankomt om begelijkste gaswinning in het waardgebied. Wopke. Boppenslag? Nee. Nee? Oké, laten we hem lezen. Bewaren wij hem voor het laatste filmpje. Vingers aan de knop, per goed antwoord 10 punten. Friesland telt 12 locaties die het op de werelderfgoedlist staan. De Waadzee en nog een gebouw. Hokkergebouw. Op een lemmer. Oh, de sluis. Wopke? De sluis. De sluis? Ja. Nee, Ja, het ik heb- gemaal. Het gemaal. Ja. Nou ja, dat is goed. Hè. Het Hetzelfde oude gemaal. Nou ja. Vooruit. Tuurlijk.
Natuurlijk. 10 Mats. punten erbij voor Wopke. Er is intussen weer een oorvraag in China. Om de status vrood erfgoed te krijgen. Waar is dat voor oorvregen in Friesland? Het maar reetrieden te krijgen. Het is vrij lang, je bent er heel wurg van. Ja, Christina. Bolkenveert ergens? Ergens op de Bolkenveert. Alleen nog de finish. Nee, ik ken het net goed rekenen. Judith. Elfstedendag? Ja, de helft tegen de dag. 10 punten erbij. En de vrood erfgoedlist werd opgemaakt door UNESCO. De UNESCO. Van Hokker Internationale Organisatie is de UNESCO een onderdeel. En dat is Wopke. Geen idee, maar ik wil een keer eerst werden. Nou, dat ken ik. Het is eigenlijk goed, maar voor deze keer reken ik het fout. De vrouw, vallen die nog? Nee. Geen idee. Judith? Nee, van de Verenigde Naties, de VN. Ja. Sport. Ja. Wist er een soort van, Wopke? Nou, Hij is ook dat lok, want er lijkt nog een boppenslag. En dan komt nog eerst een vraag, denk ik, over filmkoe Heerenveen. Ja, die hoor ik wel van, ja. Wat een geweldige ontknoping net. Ja, nou ja, ik wil verzinnen, denk ik. Ja, huldiging van de spelers van Heerenveen. Toevallig ik daar nog was bij de bekerfinale. Dat net, Nee. ik net bij de huldiging. Losjoen. Walsjoen natuurlijk. Maar Wopke, een boppenslag, ja, hij leidt het toch nog. Dus uiteraard, hè. laten we maar inzetten. Vingers aan de knop. Wopke dus voor de 20 punten. Christina en Judith voor 10 punten. De spelers van Sportclub Heerenveen vieren feest na het winnen van de beker. Waar versloegen zij in de finale? Ja, en dat is Christina. AZ? AZ. Nee, dat is net goed. Dan Wopke. Roda. Roda. Nee. Nee, dat is ook net goed. Verkeerde Nou, Judith. Nou ja, maar de punt nou maar. Ja. Ja, het wie Ja, die horenclub. 11 Nou, voetballers ja. op een rijtje. ergens. Reden shirt. Nee, wist het net. Nee, ik ging... FC Twente. Ja. Natuurlijk. FC Twente. Volgende vraag. Tomme. De wedstrijd eindigde in 2-2 en dus moesten er penalties op de post komen. Hoe volle waard het in die penaltyreeks? Wopke, Van mij 4 fjouwer. 4 fjouwer, ja, dat is goed, hè? En wist ik nog wat om beslissende maken? Sibon. Gerald Sibon, natuurlijk. En dan net weer weten dat je van Twente wint. Nee, dat is toch wel apart. dit, ja. Dan weet je al die liedse dingetjes, weet je wel. De Toen ben je in skiesrochter wist die ook nog, Zwartgat de vallen. skiesrochter. Feest vieren. Laatste vraag, 20 punten dus voor daar erbij, hè? Nee, bezig. Laatste vraag. Heerenveen stie al mee al 3 keer in de bekerfinale. Wanneer, welk iertal, wie dat voor het eerst? Dat wie je, in Ajax. De tijd van Bergkamp, Overmars, Davids. Toen wij nog jong waren. Dat je nog heel jong wien. Rotje. Ik dan. Nee, Judith mij eerst. Nou, 1999. Joggetje, nee, het is lang Oh, alleen. oh, Wopke. oh. 92. Nee, dat is ook net goed. Dan En zal dan- ik dan voor jou niet ontgooien? Nou, dat is mooi, want het is 93. Jou niks. Wij zorgen naar, want dit weer de laatste vraag van deze tweede ronde. Zorgen we naar de tussenstand. Dan zorgen we dat Judith 50 punten heeft. Dan Wopke maar 60. En onder leiding, jazeker, Christina maar 70 punten. We beginnen met daar onder meer keuzevragen. Is het A, B of C? Per goed antwoord 10 punten. Vraag 1. In Hokkerier waard de eerste PC keert. Nou, dat maakt voor je geen enkel probleem wezen. 1851, 1844 of 1854. De eerste PC. Chris, mag nog wat indrukken. Wie is erbij? Twijfel sterren zo lang. A en B. En let nou het goede antwoord. C wezen. Oei. Geen punten. Ja, ik dacht 53, maar dan is die er net bij. Ga terug naar je volgende sportvraag. Reetrieder Hilbert van der Duim, want keersvragen is net echt om je besteden. Nee. Reetrieder Hilbert van der Duim is de man met de meeste nationale titels allround. Hij had zo'n keer woen. Rintje Ritsma had 4 keer wereldkampioen West. Maar hoe vaak had Ritsma eens nationaal kampioen allround West? Wie dat 4 keer, 2 keer of 3 keer? Bin eens een beetje gokvragen, hè? Hoe vaak nationaal kampioen allround? C-A-B, dan moet er dus één wezen die het goed heeft. En dat is Jacob. 4
2 keer. In 96 in Den Haag en 97 in Assen. Hokker, tweede vraag. Hokker van de onderstaande plakken had geen vuurtoer. Dus geen vuurtoer. A. de Lemmer, B. Warkum of C. Makkum? Jacob zucht en gokt. Maar de man gokt haast altijd goed, dat weet je. Dat is je, joh. Jetty. Ja, ik zie je al indruk, Ja, ja? nog maar een keer drukken. Ik zou C drukken. Ja, natuurlijk. C, Ja, zeker. huppakee. Ja, Ja. zeker. 10 punten erbij. We krijgen een foto op de monitor. Daar is hij al. Dit is een stormbeeld van de Friese ontdekkingsreiziger Willem de Vlaming. Het beeld is in 2000 maken door Christine Chevrun. En de Vlaming werd binnen in 1640 op een van de Friese Waadeilanden en voerde als skipper in dienst van de VOC op de Oost. Hij stoor in 1697 in Australië. Maar op Hokker-eiland is er binnen en stiert dus nou dit beeld. Het is een heel verhaal. Nou. Amelon, Skielge of Vlieloon. En dan is er weer één die het goed gehad heeft. En dan is dat natuurlijk Jacob. Het is... Maar misschien wist het wel al gewoon, Jacob. Ja, Ja, zeker, toch? ja. Ja. Natuur. De specialiteit van Jacob. Ja. Vinneblom. Een vinneblom is een van de Friese namen voor A. een paardenbloem, B. een madeliefje of C. een witte klaver. Een vinneblom. Vinneblom? Een vinneblom. B, C, B. Dit wist zeker, Jacob? In principe? Nou, dat twijfel je een beetje. Twijfel je maar. In principe wie is er vrij Ja. wist van. Ja, dat is logisch. Dat is een madeliefje, hè? Dat is een madeliefje. Chris hier denkt goed. Ik 10 punten van Chris en 10 punten van Jacob. Riemen van der Velde, wie jarenlang vastzitter van sportclub Heerenveen. Maar waar volgen hem eens op? Waar wie dat ik er weer? Foppe de Haan, Koos Vormsma of Wiebewieling? Koos Vormsma, Foppe de Haan, Wiebewieling. Jetty, nog één keer drukken. Oh, sorry. BBB, Koos Vormsma, ja hier. Geen enkel probleem, 10 punten erbij. Oh, jee, Kan je doen. Jacob gaat riant onder leiding, maar 134. Daarachter zit het nog redelijk dicht bij elkaar. Hokker Frieske website van jongeren had in een mooie tijd de strijd woon bij de provincie en krijgt nou vers subsidiehield. Is dat A. Fienst.nl, Fienst.nl, B. Vroeks.tv of Frieks.nl? Zit er Friesk? Ja, daar zit Friesk. Nou, het is in elk geval net goed. Dus ik... Het is B. Het is Vroeks. Vroeks, natuurlijk. Vroeks is een goede antwoord. Ja. Vraag 8. Ik ben wel wat. Een Riekemansje. Ja, natuurlijk. Een Riekemansje. Wat is dat? Is dat A, een vogel, B, een nier van een slachtebist of C, een longstalen? Een longstalen. Dus A, een vogel, B, een nier of C, een longstalen? De eerste woord was zo. Een Riekemansje. Riekenmansje. Een Riekemansje. Nou, A. In zijn alle treien een vogel, maar het is B, een nier. En dat weer de laatste vraag van deze derde ronde. En dan weten we dus van wat we Oski nemen moeten. En dat is spietig genoeg, dat is de enige vrouw in de zelfskip. Jetty met 40 punten. En de finale gaat dat dus Chris met 80 en Jacob met 134. Waar is de toekste timmerman van Gauw? Denk je het om in deze finale van Friesland Boppen? Is het Ato of wordt dat Jan? Vingers aan de knop, geef hem snelheid. Per goed antwoord verdien je hem 10 punten. Maar is het fout, denk dus wel goed nooit. Dan gaan er ogenblikkelijk 4 punten naar de chinstander. Succes! Ik in deze aflevering van Friesland Boppen een vraag over een persoon die het vak komt in de Frieske kanon. Zorg even naar de monitor. De Frieske schilder Gerrit Benner, die het libben van 1897 en 1981 had jarenlang werken in het atelier van een bekende Nederlandse schilder in Amsterdam. Over Hokker schilder heb ik het. Ate? Nou, Rembrandt. Rembrandt. Nou, dat wie een beetje Hij heeft van Sint-Trius. net nog libben, dus. Nee, dat wie Karel Appel. Oh. Karel Appel. Dat hier het West Rembrandt. Dus automatisch 4 punten naar Jan. Dankjewel, Ate. Graag gedaan, Jan. Ja. Volgende vraag. Maak je door. Een siswieze. Het zit als een vlaggen op een... Stroomskip. Jan is krek wat rapper. Praat van mijn Op een beurt. strandpreem. Op een strandpreem of een dongwijn. Goed, Jet. Vingers bij de knop. Hij is rap. Zet hem op, Ate. In hokkerplak wordt bij de SKS worden er 2 wedstrijden houden.
Dat is Aten. Lemmer. Bij de Lemmer van Zels. 10 punten voor Aten. Theater had Van Simmer een bekende Fries als ambassadeur ongesteld. Waar is dat? Dat is Aten. Dat klopt natuurlijk niet. Hoe heeft het wel drukt? Maar dan mag ik wat zeggen. Oorzaak in de punten. Naar Ik Jan. weet het niet meer. Is het niet meer? Nee. Nee? Wist je het, Jan? Nee, Nee, het is Doekle Terpstra. Wist het net, Nee, smiet hij ik wel wist 4 punten op. Nee, wij bereikt. Bij Hokkerdwarp, vingers aan de knop, bij Hokkerdwarp leidt de Pikmar. Dat is Aten. Grauw. Grauw, 10 punten voor die. Muziek, Hokker muziekprogramma bij Omroep Friesland Radio draait al jaren maas van Jochen en overuren muziekplaten. Aten, Muziek in bedrijf. muziek in bureau, 10 punten erbij, nou 30 voor Aten, 20 voor Jan. Sport, hoe je de trainer van Cambuur? Voor een supporter van Heerenveen. Nou, dan wil ik het wel eens weten. Jurrie Koolhof. Jurie Koolhof. Ik ben maar hier het eerste, ik ben het net weten. Een loedsfragment. Luister eventjes, waar is dit? Ach, nou ja, je jaren tussen hun er al bij deadline. Dat ben ik Aten? eigenlijk net zo wend. Simon Scheffer. Simon de Skeffer, ja. 10 punten voor daar erbij. Zorg even naar de monitor. Een foto, hij en hem en 2 jongen. De Nederlandse naam van deze vogel is Jan. Bent Merkels. Meerkoet. Merkels is goed, ja. Nee, die is fout, hè? Nee, is het meer goed? Maar het eerste antwoord wie Merkels. En ik woe weten, Het Nederlandse. ik woe weten wat inderdaad de... Nederlandse naam. Oh, maar dan heeft... Oh, wacht eens eventjes. Wacht eens eventjes. Ik moet zien naar de monitor. Want Aten weer rapper. Ja. Aten weer rapper. Ik wist het wel, wie meer Het is denk nog vast zo. Nou, Aten. Meer 70. goed natuurlijk, nou. Meer goed, dat is net goed. Want ik moet de Frieske namen weten. De Zo zei Frieske... het de Nederlandse naam, hè? Nee, hij zei eerst Merkels. Ja, ik zei... De Nederlandse naam van deze vogel is Meerkoet. Wat is de Frieske naam? Oké, wij hebben het goed opletten. Oh. Nou, Merkel, dan zul je maar weer stop. net een betier drukken. 4 punten dus naar Jan. Blootspand. 34 voor Jan, 40 voor Aten. Hoe neemt fjouwer liphoin in je nest? Dat is Jan. Dat is een... Ja, was het nou deze? dat is een Trui- broertje. Een broertje op een valreep. In welk dorp zit een monument in Nijtings aan Jarig en Tetman de Vries? In Hokkerdwarp zit er een monument. Volgens mij maak ik even de knop net omhoog. Nee, net bit gemolen. Volgende vraag, sportvraag. Hokkerkeertser uit Minneskeer had... Dat is Jan. Ik denk van Chris Wassenaar. Dat is correct. 10 punten voor jij erbij. Volgende vraag. Voor de hoeveelste keer is Arone Simmer de slachtenmarathon organiseren? En dat is Aten. Tweede keer. Voor de tweede keer, dat is correct. Dan komen er 10 punten bij. En dan komt ze op 50, maar dat is net genoeg. Want Jan, het 54. De Rotmerkel. Het is... Oh. Wat speelt de Merkel toch een bepaalde rol in deze aflevering van Friesland Poppen. Dankzij de Meerkoet, de Merkel, je te wenst nou naar Jan. Maar Aten, je is vanzelf net maar lege handen. Hoe is ik voor jou de keuze of de cd of voor op de computer de Friese taal helpt? Ja, dat is idee meer. De cd. Ja. Maar de digitale camera van deze laatste aflevering van Friesland Poppen van 2008, die gaat naar Jan. Blokweeske. Ja, dankjewel. Dit was de laatste aflevering van Friesland Poppen van 2008. Ik zei het niet correct al. Ik hoop nog op een volgende keer. Waar wit? Misschien zag ik jou en ik weer. Ontzettend. Hoi.